Drummels en Drummelinnekes. Meer dan 50 jaar geleden, en precies te zien in 1938, wordt dit gebouw een overdekte koemeert. Het is misschien schoon om te weten, de plaatsen waar jullie nou allemaal zitten, en dan denk ik aan het heer in de lengte van die meertal, dat was vroeger de geut, waar de mest in terecht kwam van de koeien. En dat is toch wel misschien nog daar te ruiken ook nog. Gauw daarna kwam er een vloer overheen, want er werd een noodkerk van gemaakt. En na die noodkerk, dat kan ik mezelf nog wel herinneren, toen kwam er een landbouwmachinefabriek, een sporthal, een evenementenhal. En vanavond ja, is dit onze Dreumeltempel, waar zo dadelijk uit zal komen de nieuwe heerser van het Dreumelrijk, onze 31ste prins. In deze schitterende ambiance, in deze machtige mooie sfeer, wil ik toch enkele mensen speciaal welkom heten. Op de allereerste plaats op het Dreumel, burgemeester Vassal met zijn echtgenote Dijke van Hout, pastoor Berkemeijer, kaploon Woutering, die afgelopen zondag nog de show stolen als kerstman en als pooshaas. De wethouders, mevrouw Buijsen, de heren Driessen en Peerboons met echtgenoten. De nieuwe gemeentesecretaris, de heer Pieters en echtgenoten. De alt-gemeentesecretaris, de heer Oldhuis en echtgenoten. Onze ereleden van den Dreumel, Piet Keizers, Jacques van den Munnikhoff, Wiek Verens en echtgenotes. En uiteraard ook de pers, de Rosa, de Echo, Klos, de Dreumelfotografen. Ze zijn allemaal natuurlijk vanavond van harte welkom. Ook welkom, en ik zie ze hier rechts van mij zitten, de alt-adjudanten, wel dan zonder veren, maar ze verdienen een ploem, want afgelopen zondag hebben ze op een schitterende manier onze oud-prins Piet met zijn adjudant keurig opgevangen. Dan die schonkels die achter mij stonden, ons jongens van de Rood van Elf, onder leiding van Hein Marcellus. Ja, en we hebben ook een kerstverse nieuwe ceremoniemeester, G. van Wijkberg, met zijn leven dansen marietjes, Sylvie en Yvonne. Maar het laatste en zeker niet de slechtste, de beste, dat zijn jullie natuurlijk, ons Dreumels, ons Dreumelinnekes, het publiek van deze avond. En dat is uiteraard heel van harte welkom in deze meerthal. Ten slotte wil ik alle artiesten van vanavond alvast heel veel succes toewensen. En laten we een speciaal applausje geven voor de artiesten die op dit moment op de bühne zitten. Ze hebben zo'n geweldige debuut gemaakt met de pronkzittingen. Het Hofkapel onder leiding van Ger Gubbels. Tevens wens ik ook natuurlijk de prins en prinses en adjudanten die ergens in een hoog van Horst zitten te razen als een kwekvors. Die wens ik natuurlijk heel veel sterkte toe de komende oren en laat ons verrassen vanavond. Ik wil bij deze dan ook Geer het woord geven aan onze voorzitter van de vereniging, Jan Nabbe. Bedankt, vorst Paul. Welkom mensen, Dreumels en Dreumelinnekes en alle gasten die net door onze vorst genoemd zien. Als de voorzitter naar boven komt, dan is er lichtig en bijzondere rijen. En u meent dat dat vanavond ook zeker vanavond het geval is. Precies 2 weken terug stond ik ook hier op dezelfde plaats namens Concordia en de Rotary Club de mensen van Rouwenhezen en alle de gehandicapten uit Noord- en Midden-Limburg toe te spreken. Dat was een geweldige happening en een geweldige sfeer. En je zou zeggen, dit had er vooral allemaal mee te maken. Maar dat hebben we altijd voor ogen gehad. Zo'n sfeer, zo'n ambiance, dat moeten wij, als we ooit naar de meertal toe gaan, ook kunnen bereiken.
We denken dat we dat vanavond bereikt hebben. Ook gezien de vele reacties van u allemaal. Die waren stuk voor stuk van iedereen zeer. Tenminste, dit is fantastisch. En daar zien we ook hartstikke blij in. Daarom, we hebben er lang over moeten nadenken. Dit gasthuis was te klein, 400 man ongeveer. Dat kostte er een. Vanavond zien we met meer dan het dubbele. En daar zien we natuurlijk hartstikke blij mee, want het was er allemaal nog een onzekere factor. Of dat had ze kunnen lukken. Maar zo'n gebeuren, dat vroeg een jaar voorbereiding van veel mensen, tientallen mensen, ons eigen commissies, ons vrouwen, die dag, avonden en een stuk bij Jacques Voermans achter de nijmachine gezeten hebben, nog rustig gezaagd werden. Alle andere mensen die voor de bühne staan, achter de bühne, op de bühne en allemaal mensen. Wie wil je van nou allemaal vragen voor deze mensen die zich keihard de nood onder lief gerend hebben. Mooi voor nou een staande ovatie voor al die mensen die zich kapot gewerkt hebben voor ons allemaal voor een drum. Prima mensen, dat zal die mensen goed doen die het ook verdiend hebben. En dan zie je natuurlijk als voorzitter ontzettend grats op dat je zoveel mensen kunt mobiliseren. En dit voor één avond, let wel, middag om 12 of 1 uur is alles weer weg, alles weer opgeborgen. Weer hopelijk en de volgende keer. Want vandaag is het een testcase voor jou en ook voor de drummel. Als het vandaag lukt, dan gaan we door op deze manier. En we zijn ervan overtuigd dat het zal lukken. Van deze plaats af ook een dankjewel aan de sponsors. Je kunt ze lezen in het programmaboekje. Al die sponsoren, mensen bedankt. Want zonder medewerking was het ook allemaal niet gelukt. Maar wat zij hoort zien zonder de Meertal. Wil dat ook goed realiseren. Straks zei je mensen uit Noord-Limburg, die waren niet op bezoek. Domme naar toe, we kunnen geen politie met zo'n Meertal en zo'n mogelijkheden. En dan willen we even nou namens u allemaal, ook de gemeentehoors en de wethouders en de burgemeester, van harte voor bedanken dat we nog steeds die mogelijkheid hebben. En laat dat nog jaren zo blijven, uit naam van alle verenigingen van Hoors. Of niet dat? Tot slot mensen, nog één ding. Het is een testcase vanavond, dat wetten. Allicht zien erheen door kinderziektes. Excuses bij voorbaat over. Laat ze ons huren na afloop op een positieve manier. Dan kunnen we eraan werken om het nog beter te maken. Want wij moesten ook afwachten hoe zal zich alles gaan. Maar ik denk wel dat we er erg gras op kunnen zien. Ik wens onze prins, die dadelijk zal komen als opvolger van prins Piet, prinses Tonja en adjudant Johan Frans. Alle sterkte toe. En we zien elkaar straks weer in een hopelijk hartstikke goede sfeer. Mensen bedankt en Geert tot de volgende keer. Allah. Dankjewel voor die schoonwoord, voorzitter. Ik heb enkele jaren steeds de gewoonte om een vergelijking te maken. En ik moet vanavond een vergelijking maken met een schilderij. En dat is wel hier toepasselijk. Enkele jaren geleden leerde ik op de Nustrik een boer amateur schilder kennen. Schenk Jacobs, Hollander Schenk, zeggen ze mij. Als ik met de kunstenaar in zijn atelier stond te praten, te klassineren, dan merkte ik dat bij de mens in zijn brein iets ontstond. Een idee, een plan. En dat plan, dat ging hij even later op het doek zetten. En zo ontstond er langzamerhand een prachtig schilderij. En dan komt er natuurlijk ook een mooie lijst omheen. En tenslotte zet hij daar zijn signatuur onder. En als hij met alles verig is, gaat hij een paar meter terugstaan en dan geniet hij intens ervan. En dat allemaal uit het eenvoudige borenbrein van een eenvoudige mens met knoestige, verweerde handen. Zo zit ik vanavond opgekomen allemaal om een mooi schilderij te bekijken, waarvan de lijst al klaar is. En wat voor een lijst. Een schitterende mooie lijst en mooi heen. Mensen, kijk eens mooi heen hoe mooi het allemaal is, wat onze voorzitter al zeer zeker benadrukte. Maar
dat doek, dat moet nog ingevuld worden. Dat doek werd vanavond ingekleurd. De uittrekkende groep die achter ons stiert, die zal vanavond zorgen voor een bont decor op het doek. En onze artiesten, die zullen natuurlijk zorgen voor een mengeling van kleuren, wat zo dadelijk op de doek van het schilderij zal verschijnen. Met dat grote verschil wel, dat die kunstenaars van vanavond bezig zijn met een levensschilderij. En met als hoogtepunt natuurlijk de finishing touch, de laatste verfstreken. Ja, dat is natuurlijk het uitkomen van onze 31ste prins. En dan hopen we met z'n allen dat onze 31ste prins zal zeggen, dat is de moeite waard, hier zet ik een handtekening onder, dat is klasse. En als we straks met z'n allen, leefdrummers en drummerlinnetjes, naar huis gaan, dan zullen we tegen elkaar zeggen, onder elkaar eens een keer, dat wordt een schone avond. Dat wordt een avond om ingeliefd te worden. En dat kan ik u allemaal zeggen, dat wensen wij namens de voorzitter, namens de hele carnavalsvereniging Drummen u allemaal toe. En een hele mooie, schone, vaste avond vanavond. Dankjewel. En na deze plechtige beurt gaan we natuurlijk de stemming inbrengen. We beginnen met een Schoenkelliedje. En het Schoenkelliedje werd gebracht natuurlijk door de jongens van de Hofkapel. Ger zet het Schoenkelliedje in, de Sennerien. En voor drummers en drummerlinnetjes, haak 1. En ik zou zeggen, geniet met teugen. Ik kom hier bij woord tekort.
Daar staat... Ik zeg, er zit me toch een gekke tante achter in de kleedkamer. Zet ze zo tegen mij, wat heb je tegen? Stom gezicht. Ik zeg, mevrouw, als je maar weet, als ik me dadelijk gewassen heb, dat het bij mij wel weg is. Als kampioen goochelaar ga ik vanavond een uiteenzetting geven over het goochelen in het algemeen en de goocheltruc in het bijzonder. Al zolang als er mensen bestaan, wordt er op deze wereld al gegoocheld. En het zal u wel niet raar in de oren klinken als u vertel dat de eerste mensen op aarde, Adam en Eva, al een goochel-echtpaar waren. Adam had namelijk een truc met een appel. En achteraf bleek dat een wortel te zien geweest. Het is misschien interessant voor degene ongerust die aan wiskunde doen. Maar vanaf dat moment is het worteltrekken ontstaan. Adam had bovendien een geweldig gevoel voor humor. Want wie er eens met Eva liep te wandelen door het paradies. Toen vroeg Eva aan hem, Adam, helst u ook voor mij? En toen zag Adam, ja nogal wie, dit is van Wim Angers. Zoals je weet, dames en heren, gebruikt een goochelaar voor zijn trucjes altijd één of meerdere balletjes. Een goochelaar zonder ballen, dat nemen we in vakkringen een os. Dat wil natuurlijk niet zeggen dat alle ossen juist. In alle geledingen van ons maatschappij wordt op vandaag gegoocheld dat het barst. En vooral in de politiek is goochelen onmisbaar. En de politicus die niet kan goochelen, die kan het wat schudden. En als politicus alleen maar kan schudden, dan kan ze beter gaan toepen. Ook in de medische wereld, en dat is heel belangrijk, in de medische wereld wordt op vandaag gegoocheld dat het barst. En vooral met het uitschrijven van rekeningen. Dat zal je binnenkort wel merken. Niet voor niks nemen ze de doktoren dan ook artsen zonder grenzen. Je hebt het op de televisie en in de kranten nog duk genoeg kunnen lezen. Een van de meest grootste goocheltrucs in de medische wereld. Dat is de laatste jaren de truc van de kunstmatige voortplanting. Zeg maar de KI van de menselijke samenleving. Kindje bestellen is tegenwoordig een fluitje van een cent. De vult stoes op die gemaakte formulier in. Of als ze korting wilt, ze hebben een bon uit de radiogids. De vult in, kleur oor, kleur ogen, kleur naast, kunt later vanzelf. Doorhalen wat niet van toepassing is. En een paar dagen later steekt de draagmoeder voor de deur. Vernoemen dit systeem Franco thuis via de buis. En nu zien de vroedvrouwen, die zien weer jaloers. Want die leverden tot nu toe de kindjes alleen maar honger en boers. Maar de hele wereld steekt er op zijn kop. De hele wereld steekt op zijn kop. Ik zal je eens gek vertellen. Nee, ik heb een dochter, die is vroedvrouw. Die is laatst aan een bevalling aan doen op de Eierwetse manier. En met dat het kindje komt, en een slaag, en een klap. Ramen uit de tent, pannen van het dak. Was die kroonvrouw een bommoeder. Maar daar snapt ze toch niks meer tegenwoordig van? Bommoeders, draagmoeders, leenmoeders, latrelaties. Wereld steekt op zijn kop. Als er vroeger een kindje geboren wordt, dan was dat een gave gods. Een gave gods. Tegenwoordig met al die gekke verhoudingen. Een kindje Christ, dat is meer een relatiegeschenk.
toch het dit systeem van voortplanten, dat heeft ook zijn voordelen. Duidelijk zijn voordelen. We kunnen nu zelf een preus maken. Zelf een preus maken wat mensen wat dat voor Venlo betekent. Welke middenstand kan zijn eigen klanten maken? Biesje van die toem, een biesje van dat toem, in de mixer, een Heinrich spanklover in de computer. Ik heb laatst aan zo'n productje gezien, hè? Ik zal maar zeggen, zo'n pruisje uit het buisje. Maar niet te onderscheiden van een normale mens. Gewoon een klein muntje. Geen lang vingers. En toch had ik direct door aan de pruiswaar. Wie er een leed vliegen. Ik zeg, dat is Berliner lucht. En nu hebben de Belgen gezien dat veel aan de pruis kunnen maken. Nu zien de Belgen zelf een Belg aan het maken. Zelf een Belg aan het maken. Hebben ze het model uit Brussel. Dus het waren sowieso al allemaal zekertjes. Ik heb eens aan zo'n Belgische professor gevraagd. Hij was met dat project bezig. Ik zeg, professor, is het nou moeilijk om zelf een Belg te maken? Nee, zitten, nee. Vermits wij geen tegenspoed krijgen, is een Belg en een wip klaar. Nou, ik zal je eerlijk zeggen, ik heb liever als Limburg met een Belg te doen, als met zo'n kale Hollander van boven de Moerdijk. Ik heb die, ja eerlijk waar, we hebben laatst aan, hebben we een goochelconcours gehad in Scheveningen. In Scheveningen, bij die Zuinigen. Dan wordt dat gewonnen door een uit Den Haag, dat was nog erger. En die waren door dolle heer, nu de alle Limburgse goochelaars uit bij hem toe te komen eten. Lekker bij mij thuis komen eten, jongens, hé. Lekker eten hoor, hé. Lekker kanen. Nou, ik zal je vertellen dat we geen kaant hebben. Begon zo goed, moest er van de bieflap met 4 man delen. Nu is dat nog niks in de bieflap met 4 man delen. Als dat zo'n joekel is, dan nog niks aan de hand. Maar wie we daar ver gesneden hadden, hadden we nog een beetje gehakt over. Maar hij had nog een toetje. We krijgen nog een toetje hoor, jongens. We krijgen nog een verrassing. Weet je wat de verrassing was? Moeten we met z'n allen de kruimeldief leggen eten. Zeeuw, de verhallingers, jongen. Ik ken er even met praten. De verhallingers. Ik heb van de zomer eens een keer op het preuvenement gezeten in Maastricht. Het preuvenement, dat is zo'n vrijheidsfeest, net zoals Schinkenmenken in Venlo, hè. En er wordt gegeten dat nog sneller weer het geluid, hè. Nog sneller weer het geluid. Zit ik toch aan een tafel en dan vlogen de bieflap over de tafel, heer gebrooide hennekes. En er zit een vent op de hoek van de tafel en dan zomaar met zijn kop te schudden. De vent doet Friesland. Maar zomaar met de kop te schudden. En ik had al een tietje aangekeken. Ik zeg, meneer, ik heb de indruk dat het u niet gaat, hè. Ik kan niet begrijpen zetten wat die Limburgers kunnen eten zetten. Dat is toch geen eten meer, zo'n preuvenement. Dat is gewoon vreten zetten. Dat is gewoon vreten en opmaken. Zo'n preuvenement zal er bij ons in Friesland niet meemaken. Ik zeg, nee, dat zal wel zien. Zeg, het laatste preuvenement wat je in Friesland gehad hebt, dat waren in Dokkum, waar je de heilige Bonifatius opgevreten hebt. Hollangers! De meesten van u weten het wel. Hè? Ik ben voordat ik goochelaar word, ben ik bij de politie geweest. Die jongens die weten het ook wel. Hè? Ze hebben in Limburg iedereen zijn afwijkingen. En als er in Holland rotzooi waren, in Den Haag, Rotterdam, Amsterdam, hè, dan moest er altijd Limburgse politie, altijd Limburgse ME. Die jongens weten het wel, hè. Moesten weer altijd naartoe om die moelenmakers uiteen te jagen. En voor jongen die nu deed met de gummiknuppel of met de brandslang, weet je wie die zuinig uiteen kregen? Die gingen van naartoe, die voor de petavond en die even net even een collecte kwamen houden. Zo ze uiteen sturen, joh. Maar jongens, zei over Hollangers uit. Dat zal ik je nooit vertellen. Ik heb een tante in Kerkrooij, hè. Tante Troutje.
Tante Troutje Hollands broodje uit de Kanariehoed met fluiten. En tante Troutje die had nog zo'n eierwets winkeltje in Kerkrooij. Zo'n eierwets poetieksje, hè. Waar ze van alles verkopen. Schoonpoets, broodbeleg, afwasmiddel, weet ik wat hij niet allemaal verkoopt. Zo'n heel klein poetieksje, hè. Nu steekt hij 's morgens in de winkel, had hij nog niet aangekleed, liep in de pinjoir rond. Krootspelden in de oor. Geet de deur op, komt er zo'n sheet Hollandse kaktand naar binnen. Bontjas aan, zuiver Vlaamse reus. Tante Troutje zich direct op zijn Hollands Kerkroos verontschuldigen. Zo van, sorry mevrouw, dat denk ik nog niet bij de Anje daar. Ik doe het 's morgens eerst altijd de spangetjes uit de haar. En dan ga ik me omtrekken. Wat zal het zijn? Dan zit die Hollandse tante zo. Ik had graag wat oud-Hollandse kaas, maar niet te veel gaatjes erin hoor, dat is allemaal gewicht. Wie veel moet het zijn, zegt tante Troutje. Nou, zegt ze, we krijgen bezoek, doe maar 3 plakjes. Fijn, tante Troutje die begint te sneeuwen, dan zegt ze zo tegen die Hollandse krent. Mevrouw, mogen het ook 4 plakjes zijn, dan is het precies een half ons. Oh nee, zegt ze, zit ik het hele weekend met al die kaas te kijken. Fijn, tante Troutje 1 plakje vanaf pakt dit in. Ze zegt, mevrouw, dit is voor 27 cent. Oh, zegt ze, zou je niet zo goed willen zijn om het even bij mij thuis te bezorgen? Ik moet nog wat boodschapjes doen, weet je wel. Zegt tante Troutje zo, nee mevrouw, dat gaat niet. De bestelwagen is net weggevaren, die moest bij u in de buurt nog een marieblokje afleveren. Er wordt me wel eens gevraagd, hè? Goochelaar, uit wat voor milieu komt zich nou eigenlijk? Nu, dat zal ik eens gauw zeggen. Ik kom uit een hele artistieke familie. Mijn vader, dat was een hele bekende boekspreker. Die had een stem. Hij had trouwens ook zo'n boek. Maar mijn vader hebben ze medisch verprutst. Tijdens een simpele blingendarmoperatie. Hebben ze die stembanden geraakt. En dan heb ik een zuster, dat werkt in een circus. Daar kregen jullie het koud van als mijn zuster optreedt. Dat werkt namelijk met ijsberen. Maar mijn zuster ook een type, hè. Jarenlang de lui in de kou laten zitten, jarenlang met ijsberen gewerkt, is het moeten trouwen met een warme bekker. Met een belt. Armand. Ik weet nog goed wie ze zich verloofd hadden. Zo dus aan tafel zei mijn zuster zo, Armand, we zijn nu verloofd. Als het nu bij mij eens een keer wegblijft, wat doe jij dan? Zeg dan man, dan blijf ik ook weg. En dan heb ik een broer, dat is geen artiest, dat is een intellectueel. Maar dat duidt er niks meer aan. En dan het juweeltje van de familie. Het juweeltje van de familie, dat is het jongste zoontje. Het nakummerke van het gezin. Nou ja, nakummerke. Daar hebben we er maar van gemaakt. In feite is het een uit de hand gelopen goochelover van de katholieke boerinnenbond. Jacobje. Ik heb nog nooit zo'n stomme knuppel gezien. Ik weet niet wie dacht dat hij op school is blijven zitten. Hij is op de eerste klas zo druk blijven zitten dat de kinderen op het letsmeester tegen hem zagen. Dus weg zit ik met de vrouw koffie te drinken, kup in de ogen zitten. Papa, kent ze nog goed, gezichten onthouden. Ik zeg, jongen, als ze jaren bij de politie geweest bent, dan leert ze dat wel, gezichten onthouden. Oh, dan is het niet zo erg, ik heb net in de sharespeel kapot laten vallen. Maar dus als met zo'n kind gezegend zien, dat zal ik je wel vertellen. En op een school gaat het ook helemaal mis, nu moet ik zeggen, het is me gewoon een school van Liknivestje. Daar hebben ze nog een onderwijzer, zo'n hele aaierwetse tieners. En een onderwijzer die had op een school zijn eigen kapstok. Kan je je voorstellen, in 1993, een onderwijzer met zijn eigen kapstok. Had er nog een plaatje op zitten, er staat op, alleen voor de meester.
Het Jacobje er een briefje omgehangen en erop geschreven, daar kun je ook een jas aan ophangen. Och, dus weg was er een ome van mij gestorven. En een ome had nog een reddende veut. Ik zeg tegen de vrouw, we gaan naar de begrafenis. Dan weet ze nooit wat goed voor is. En van Jacob ook metgenomen. Steekt de pastoor in de kerk, spreekt dit epistel uit. Brief van Paulus aan de Romeinen. Rupt de knuppel keihard mee, de postzegel. Maar weet je wat het is? Ik weet wat het is hier. Er is geen liefde meer in de gezinnen. Er is niks meer van liefde aan. Als wij vroeger toe zouden zo te verhalma te spelen of te dammen. Mens, erg je niet. Dus schreef ze een keer het voor mam in de Poesie album. Moet ze op vandaag komen. Allemaal van het kastje kieken naar het zeten. Poesie album. Ik weet nog goed dat ik vroeger eens een keer in de Poesie album schreef. Lieve mama. Ik wil altijd van jou houden en als ik groot ben zelfs met je trouwen. Dat staat er natuurlijk nergens op, maar dan zorgt ze toch de sfeer in het gezin. Jacob, jij hebt ook het in de Poesie-album geschreven. Bloemen verwelken, schepen vergaan en paps in alimentatie blijft heel lang bestaan. Dan moet ik zeggen, en dan zeg je het erom en doe het ook, dan moet ik zeggen, hij is wel slagvaardig. Onnoemelijk slagvaardig. Nu zal je denken, nu ga je de vieze kalf verkopen, maar dat is de bedoeling niet, en dat doe ik ook niet. Maar dan kent zijn scène hoe zo'n menke soms toch uit de hoek kan komen. Er zitten een hoop mensen hier in de zaal, die hebben zo'n beetje de leeftijd van mij. En dan weet je, op die leeftijd dan beginnen de mannelijke probleempjes te komen. Bij de een gaat het vlotter als de ander. Maar bij mij is het zo dat mijn vrouw die neukt mij toest al de druppelaar. Je weet over welke ziekte dat ik het heb. In de medische wereld heet dit een aandoening aan de fumosus lapschwanzus. En we hadden er met genen over gepraat natuurlijk, hè. Dat is ze niet, dat is nog een taboe tegenwoordig. Hè. Als je de griep hebt, kan ze dat zeggen, maar als je het aan de fumosus hebt, dan mag dat niet. Hè. Nu hebben we een buurman even ons wonen en dat is een waswief. Een waswief! En die stamelt door nog een beetje, maar die weet alles, die weet van de ganse buurt alles. We hadden tegen een gezegd, die kun je in elk geval niet te weten dat pap in het ziekenhuis gelegen is. Of er nu gehuurd had dat ik toch geweest ben, of dat hij van de buren gehuurd had. In elk geval kun je Jacobje op straat tegen zitten tegen Jacobje zo. Wat had die gehuurd, menke, zei de oude papa in de ziekenhuis gelegen. Wat de mankeerde deed. Zegt Jacobje zo, onze paard had hetzelfde met plassen, wat stoel al jarenlang met molen hebt. Maar nu, ik ga weer proberen om in Venray met meer succes de lui daar het goochelen te leren. Dank u wel. Het hij zo moeten zien. Tom Jorna in zijn creatie als de goochelaar. Tom, ik heb hier de Dreumel Carnavalstref in 1970. Het is nu 22 jaar geleden, bijna 22 jaar geleden. Het symbolisch getal in de carnavalsvereniging, Tom. En door word ik hier ook al hier in de Meerthal, 22 jaar geleden, te gast bij die artiesten. Het is toch wel leuk om dat nog even te vermelden. Maar Tom Jorna is iemand natuurlijk.
Geef weer het laatste woord. Ik zie er net een deken van den Hout zitten met zijn handlangers. In de goede zin van het woord. Maar ik wil u toch nog even zeggen, ik heb net al gezegd dat ik vroeger bij de politie geweest ben. En wie ik afscheid nam van de politie, toen kwam er zo'n pastoor, als de deken van den Hout, die kwam bij mij op het bureau en die kwam ook afscheid nemen. En die sprak er zijn verbazing over uit dat de laatste jaren in de Limburgse katholieke politiegezinnen het kinderaantal zo sterk terugliep. Dan heb ik gezegd, meneer pastoor, dat ligt in de nos, maar dat zit hem in de interne voorschriften bij de politie. Hoe zou dat dan zitten? Ik zeg, we moeten altijd eerst 2 keer in de loog schieten. Dat was Ton Jordan na 22 jaar nog even kwijt. En dat zal adjudant van de Wallen en zijn echtgenote goed doen. Ton Jordan en een Rumense, den al zoals je zei, bij die mensen huurde je een afwijking hebben. Tussen aanhalingstekens. De mensen met die witte kiepsen en die nou in de vut zit. Maar zeker niet in de vut als buitenreder. Want Ton, die zit al 30 jaar in die buurton. En behuurt dus tot de routiniers van de buitenreders hier. En ik denk ook wel, Tom, gehuurd bij die lichting van Ostemke, Frans Koenders. En dan denken we aan een Harry Wolters, een Schenkske de Laroy, een Wiel Vestjes, een Jan en Piet Pollux en noem ze maar allemaal op. Hij is niet de eerste de beste, hij is 2-maal Limburgs kampioen, buurtkampioen geweest. En daarbij is drager van de Gouden Narrenkap, en dat mag wel zeker vermeld worden, de eretitel Doctor in de Humoris Causa, toegekend door de Narre Universiteit van Limburg. En zoals hij hier staat, letterlijk en figuurlijk een grote persoonlijkheid, een grootheid. En toen we zo opkomen, Tom, toen dacht ik in eerste instantie, hey, daar kennen we in Horst nog een. Je kunt niet alleen een munt voor, maar in Horst hebben we ook een grote persoonlijkheid. En dat deed me direct denken aan Tij Koster. Een beetje meer gas, kom, zeg, hey, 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 ja, ja. Alright, everybody, happy? Oké. Goedemorgen mensen, weer zo trouwens uit het Sittard. En we vinden het geweldig om hier in het noorden te zien. Eén groot Limburg en dit is weer een perfect voorbeeld van een goede bonkenavond. Wie voor die binnenkomen zo te goede stemmen. En maakt voor de tenoren. Ja? En hier de bassen. En achteraan zetten voor de soepranen, de soepen, daar allemaal een buffet. Gooi voor vanavond team je heen. En maakt voor het groot gemak drummels en drummelinnen, mannenkoor en dameskoor nog over met Uber of de Wil. Say, yo! Inhangen, zoeken en gaaschermen. Ja! Let op, en we gaan over. Everybody say. La, la, la.
Zo drummers en drummelinnen. Gaan we de handen omhoog. Gaan we een groene weef maken. Van links naar rechts, van rechts naar links. Everybody, volksspot, say! Ja, we hebben zonder drank geen klank, hè. Dat staat bij ons in het vaandel. Dat is... Ja, dat komt het. Hallo. Ja, ik doe nog met. Jo. Heerlijk weer heb je hier, geweldig. Daar houdt er veel van. We zijn net in een oude diesel, hè. 1 op 1. Dat loopt gewoon. Oké, dames en heren, ik kom even nog toe. Het is geweldig hier. Namelijk wie het... Shit, hé, dat is niet... Wie het volgende nummer hebben we even nodig, namelijk je moet even kumen. Een geluid produceren. Ja. En dan moet je even denken, je zit op de vakantie en je op de caravan bij je de sleeptrut hing achter de auto. Hè. En dan heb je de hele dag zitten barbecuen van 's morgens tot 's avonds, zonder dat warm zonke. En dan ligt ze 's avonds in de camino, in die stapelbedje. En dan moest ik naar de wc kanjelen. Ja, en dan moest ze dat lodderken omleggen en dan loopt ze zich tegen de vlijgenplekker aan. Maakt ze die deuren open. En op 10 vuiltjes loopt ze door het zandje. En wat gebeurt? Dan loopt ze zich vol gas tegen een trekhok van de caravan aan. Kent je dat wel? Ja. En niet gewoon, maar echt dat de tank op en neer gaat. Hè? Nou, dat gaan we eens proberen. Dan krijgt ze zich uit van... Oh! Dat geluid hebben we nodig voor het volgende nummer. Ik tel tot 3 en dan doen we dat allemaal even samen, ja? 1, 2, 3! Dit is niet slecht, maar dit is een blauwe plaats, hè? Een blauwe plek. Het moet echt, de knook moet open liggen. Ja, het blauw moet troetgutsen. De hele caravan is wakker. Dat gevoel. Nog een keer, van ongeroeid op, zo, yeah! Dat moet vrouw, ja? Kumper. 1, 2, 3! Dit is al een stukje beter. Nu moet je denken, je hebt al 3 weken regen. Ja.
De schoonmam liggen de overkant van de caravan. De ijskast is kapot. Lauw beer, even nummer op. Muggen, de ganse dag muggen. En hier loop ik vol knettergas tegen de trekhoek aan. Ja, beste Louis van Horst, hier moet het blauw werden als geschreven. Die aders, die moeten richtig dik worden. Geef u, maak de knoop los. Leg de spoiler op de tafel en geef gas. Oké, 1, 2, 3. Very good. En dadelijk mag je met Q. Aanstekers, boesjes. Sfeer. En denk in de caravan, hè. Drummelarenekes. De kumper aan het op. 1, 2, 3. 10 punten. Yes, boys, give him something, yeah! Let op, hè! Vol gas! Say! 1, 2, 3! Yo! We hebben altijd heel graag willen meedoen aan het Songfestival. Ja. En dit jaar hebben we een nummer geschreven. We hebben daarom ook die Superman kleren aan. Ik heb hem met vliegen. We willen dit jaar namelijk naar de regenboog vliegen. Dat lijkt ons geweldig. En we gaan hier gewoon het Songfestival vanavond maken. Dus lekker meedoen, schreeuwen, weven, op de tafelen, door de zaal rennen. Het wordt shalom, hè? Shalom, everybody. En dan gaat dat zo, dan stel ik me dat voor, dan hebben ze dat in Amsterdam, want die in het zuiden denken ze altijd dat er niks is, maar moesten dit zien, dat is fantastisch. En in Amsterdam komt dan zo'n kak met hem aan en die zegt dan: Ladies and gentlemen, the next number of the Eurovision Song Contest is called Trot in de God. Wat die staat, jongens? Oh, sorry. Truit in de guit. Zegt goed, truit in de guit. Ja, dan kreeg jurk als ik zo het hoor. Dan pak ik de microfoon van de dame af en dan zeg ik: Ladies and gentlemen, from the south of Netherlands, here we are, Truit in de guit met Vlieg met wie met de regenboog. Say, go, yeah! Hallo Horst en Israël Shalom. Soms in de momenten dat ik aan dit denk, al komen die maar zelden voor. Shalacham de shawarma, kom een lekker shawarma bij mij eten. Met de carnaval, wie mij shawarma eten. Steek op de rand, steek op de rand, ja. De Chinese, in carnaval heb je ook zo babi panga. Voor Jong Hai,
en shawarma en saté. Oh, kom op, dan gaan we zee. Vlees met naar de regenboog. Ik denk alleen aan u. Vlees met naar de regenboog. Ik houd zoveel van u. Everybody say. Ja, dames en heren, zo reizen Veeraldiet door 42 plaatsen door heel Limburg. En verhouden van Limburg, verhouden van de carnaval, verhouden van de flauwekul. En ene keer zijn we ook in Duitsland geweest. En daar zei ze toen zo. Und dann haben wir ja auch noch da ist Rott in der Gott. Das finden wir ja super. Die Fasching ist wieder da. Say, met ik met. Naar de regenboog. Ik denk alleen aan u. Handjes! Ja! Kom op, Horst! Oké, de regenboog. Jongens, dit is hier fantastisch vanavond. Dit is de regenboog met carnaval. Horst, perfect en bedankt. Oké, Johnny Heursen, give him some more. Say yeah. Yo. Volgende nummer dat komt van deze kanjoet heb ik gehoord. Het is van die kanj van Venloed, geloof ik. En dan moet je me niet kortelijk nummer, maar als ik dat nummer hoor, we zijn het vorig jaar in Amerika geweest, dat is echt waar. Dit is niet in dat dorpje, maar achter de grote polen. In de States hebben we een promotie gemaakt voor brandweer. Piep. Ja, is nu toch één keer dat heb je van maar ik vond mijn route. En door wie we daar waren, zijn we in Haarlem geweest en daar hebben we iets schitterends gezien, namelijk een begrafenis. En die lui die lopen gans angers zo. Ja, dat is echt waar, die swingen veel meer, hè. En op een gegeven moment komt er zo'n stuk, dan heb je immer een idee hoe smieten ze de kist door de keel gaan. Dat is fantastisch. Dat we overigens vanavond nog eens even laten horen, dan gaan we echt zo lekker meedoen. Het is getiteld Zuidjes aan, je kent het zeker. En dan gaan we dat lekker overmaken in een Amerikaanse swing. Say! Yeah, alright. Here we go. Once more. Okay. Yeah. Hoe laat hem doorwerken, hè? Maar lekker gewoon, zo wie het gaat. Everybody say!
Let's swing, everybody. And my drum. Yeah! Oké. Volgende nummer hebben we van een dame. Blijf even staan. Namelijk, volgende nummer, ja, ik ken beter blijven staan. Heb je allemaal zitplaatsje gepakt? Volgend jaar gewoon staanplaats, is veel komen, dat is veel makkelijker. Luister, namelijk voor hebben een nieuwe sport, dat is flip, flap, fly away. Dat kent je straks bij Blokker, bij de HEMA, overal. Eurotuin kan je maken. Oké, ladies and gentlemen. Ze dreig van deze spruiken is 50 jaar. Een beetje anders gekleurd is ons. Loopt altijd op hoge hakken. En haar naam is Tina. Yo. En we gaan even allemaal meedoen, hè. Let naar de jongens. De Chippendalen voorzitter, daar gaan ze. Zij, links, rechts, flip, flip. Very good. Mag je even het zaal ingaan, dan zit ik op zo'n moment om. Ja. Flip, flip, everybody achterop. Links, rechts, flip, flip, yeah. Links, rechts, flip, oké, Tuba's. Rechts, links. En dan gaan we die handjes boven de kop brengen, say. Yo. Oh, wat mooi. Schitterend. Yeah. Oh, I'm so glad to be here. Yeah, I see the face on, yeah. Come on, rolling. Hartstikke bedankt. We vonden het fantastisch op een avond hier te zijn naar Meiningen. We moeten weer door naar het zuiden. Maar daar vertellen we weer vanavond, jongens, in Noord-Limburg. Het is heel niks beter als bij ons naar Meiningen. Horst, hartstikke bedankt. Tot ziens en ik hoop dat Geer zegt tegen ons. Thank you for your music, everybody.
dames en heren. Zo reizen veel, wie ik zei, door heel Limburg, van noorden naar het zuiden. En dadelijk zitten we weer in de bus. En dan vertellen we altijd nog een rij wie het geweest was. En als we straks thuiskomen en ik mam in bed, dan vraagt die jong wie was het. Dan zeg ik, mam, vanavond in Horst, dan kennen ze carnaval vieren. Dan was het fantastisch. Horst, hartstikke bedankt en tot ziens hè. Arrivederci, grote klasse. Yeah, boys. Zelige vastenavond. Oké. Maar dames en heren, dan ben je schitterend, maar dit is echt de laatste. En we vragen jullie om een hele keer met de spek te gaan. Dan is... Y! N! C! E! Oké, jongens, zet! Yeah! En we vliegen naar de vier, dames en heren. Yo! Yo! Zet! Oké, handjes, zet! Oké, zet! Hey! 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 Dames en heren, hartstikke bedankt. Dit was het Ruilige uit de Sitter. We vonden het klasse om hier te zien. Bedankt, tot ziens en een goede vastenavond hè. Hoi en in de navel hè. Zet! Yeah! Superman vliegen weer. Superman vliegen door. Tot ziens, arrivederci. Okay, boys, finale, set. Amusement van de bovenplank. Dit is hier Trout in de Gut, onder leiding van Chefke Schurgers. Chefke, begrijp mee, maar lopen we direct met een
met de ierendrank beginnen. Want ons motto is de raadtijd van jullie groep. Zonder drank, geen klank. En laten we dan maar direct beginnen met de drank, want die hebben jullie zeker verdiend. Ja, we zijn met die jonge wien daar, lopen zo lang om naar de bas in. Oké, leef drummers en drummelinnetjes. Hier staan 18 knotsgekke, knettergekke, ja ik zou zeggen rauwe hezes, uit Sittard, die hier de drummers en drummelinnetjes op een knettergek hebben gemaakt. Ik wil Ger aandacht. Want we gaan beginnen aan de ceremonie van het uitkomen van onze 31ste prins van het Drummelriek. Voordat ik daar echt aan begin, wil ik heel graag natuurlijk alle luisteraars, toes in huis, de drummels en drummelinnetjes toes die vanavond niet hier zien, van harte welkom heten in ons Meerthal. En hoe kunnen we dat beter doen als je nou allemaal een applaus geeft aan die mensen toes, dan kunnen ze een beetje de sfeer voelen wie dat hier is. Daar gaan we dan. Mag ik me voorstellen, ik ben Jupke van de Stassie. Je hebt natuurlijk allemaal al begrepen dat deze avond in het teken staat van de Nederlandse spoorwegen. We hebben er maar een sfeertje omheen gebouwd en ik denk dat je het allemaal best leuk vindt. We willen dat als organisatie volgend jaar natuurlijk fijn uitbreiden met nog allerlei dingen erbij. We willen het beste voor u allemaal. Voordat ik weer ga, moet ik eigenlijk medewerking hebben van iemand uit de zaal. Een dame of heer, het maakt mij niet uit. Ze hoeft niet te praten en hij hoeft niet te praten. Hij kunt never mee staan en moet mij gewoon even ergens mee helpen. Wie van de mensen heeft vooraan ergens wil spontaan met mij meedoen? Nou, hé, Truus, die wil het al. Leef drummels en drummelinnetjes, dat vergoed ik eigenlijk nog te zeggen. Kom eens even allemaal hier staan en kijk eens hoe dat uitziet. Dan krijg je de zemelen, net wie ik of net Truus. Dit is Truus. En Truus die gaat me helpen, want mensen, wat is er gebeurd? Je moet je voorstellen, wij zijn met een trein vertrokken in Deurne en we willen naar Horst Zevenum station en van daaruit over de Stationsstraat heen naar de Meerthal. Wat is nou het geval? De burgemeester zei tegen mij, als je op de pas gerenoveerde Stationsstraat rijdt met een trein, dan kun je maar één ding van ons verwachten, dan houden we jullie de koppen in. Dus toen dacht ik ga binnendoor over de Hegelsum, want sinds de renovatie is er genoeg spoorvorming gekomen. Maar we zien vast komen zitten. We zien vast komen zitten met onze trein. En ik heb straks gemerkt in het vuurprogramma, dat leek wel de finale, of niet? Ik heb straks gemerkt dat je allemaal meedoet. Wat is nou het geval? Als je pech hebt met een auto, dan moet de vrouw achter het stuur en dan moet de man aandoen. Wij gaan dat met deze trein ook doen. Alle mannen gaan mij aandoen. Mijn trein tjoekt niet meer. Ik ga je door leren. De mannen gaan mij door en ik stel voor de vrouwen, die douwen die kels aan, dat ze ook echt mij doen. Laat me niet alleen staan, het Ruus. En dat gaat zo. Dat is alles. 3 keer 2 keer tjoek tjoek. Daar gaan we. Dat kan dus beter. Want de dames gaan dadelijk ook meedoen.
En dan gaat het echt slagen. Dat komen we nog één keer door. Tjoek, tjoek. Tjoek, tjoek. Tjoek, tjoek. Tjoek, tjoek. Nou, daar gaan we heen. En ook als ik zo doe, dan doen de dames. Nou nog eens, als Jupke aan de fluit trekt, doen de dames ja. Dat leren we nou één keer en dan echt, en dan kunnen de gardinen omhoog. Luister, Truus, je moet wel één ding doen. Je moet namelijk zo gaan staan. Dat gaat echt gebeuren, jongens, maar we gaan wel tjoek tjoek mee door. Het klinkt wel flauw, maar het kan niks schelen. Vanavond zien we overal voor één. Daar gaan we. Tjoek tjoek, tjoek tjoek, tjoek tjoek. Tjoek tjoek, tjoek tjoek. Oh, dat gaat lekker. En dan doen we het de laatste keer en dan gaat het echt gebeuren, dat beloof ik ook. Gaan we ouwe hoer meer verder. We gaan gewoon beginnen aan onze 31ste prins hier in het Dreumelrijk. Nou, Truus werkt helemaal mee. Daar gaan we heen. Tjoek tjoek, tjoek tjoek. Ons prachtige gordijnen gaan hem huur. En we gaan luisteren. Truus, bedankt en een stukje.
Leef drummels en drummelinnekes. De proclamatie van onze 31ste prins. Wij, vorst Paul, met of zonder ooggootvinger, vijfde vorst van het Dreumelrijk, ridder in de orders van den Dreumel, de Moelberg en de Eindekoel, vrijheer van Unterricht, eredrager van de Alde Knoeper. Overwegende. Ten eerste, dat iedere Dreumel die deze dag opgetrommeld giet werden, om af te marcheren naar het jaarlijkse Joeksfestival. Ten tweede, dat hij om in de moot te komen er 2 voor af zal krijgen. Ten derde, dat wij door mij deze dag niet toes, maar met de muziek mij zien. Ten vierde, dat de vastenavond moet lijken op een grandioze wedstrijd, spannend vanaf de aftrap wie is het laatste signaal. Ten vijfde, dat zo'n wedstrijd niet zonder publiek gespeeld kan worden. Door mij niet gezegd is dat de beste spelers neven de lijn staan. Ten zesde, dat wij de driedaagse pianissimo zullen beginnen, maar dat een optocht al fortissimo zal trekken. Ten zevende, dat wij het op maandag met wat minder amusuur moeten doen, en dan toen on troppo, maar ons op dinsdag te barsten zullen blazen, wie de moot vol is, zodat we op als woensdag de piep uit hebben en niet met een opgeblazen gevoel blijven zitten. Ten achtste, dat gij de komende tijd niemens van den toenladder mocht laten vallen of op de notenbalk mocht gooien. Ten negende, dat wij het doorbij op een akkoordje gooien, maar dat dat nog geen fluit van een cent is. Ten tiende, dat wij door zullen gaan wie de tap toe is, maar dat gij ons daarna de lier op kunt. Ten elfde en ten laatste, dat wij beneden zullen zien wat voor vlees we in de kuub hebben. Niet de peesrik uit willen hangen, of ons als broodworsten willen gedragen, door mij best wel gezegd is dat een beetje meer mocht zien, omdat het nog aldaag Westerdag is. Besloten een heer en nou te gaan benoemen tot 31ste prins van het Dreumelrijk met de eretitels van ridder in de orders van den Dreumel, de Moelberg en de Eindekoel, premier d'abattoir, premier d'abattoir de Carbonade, vrijheer van Pekel-Wischenk, Grand Cornet du Piston, graaf van Taptoe-Wis Laas Post, uitvinger van de orde van de uitvinger van de hoesorde van de Steenstraat. En roepen nou uit, doet, prins van het Dreumelrijk, prins Lambert ten Eerste.
drummels en drummelinnetjes, prins Lambert I. En voor de lustra's aan de radio, het is natuurlijk Lambert Joerste, de slechter midden in het dorp. Dan verzoek ik onze prins op te gaan tot het uitroepen van zijn eigen prinses. Die prinses is prinses Caroline. Prinses Caroline, kom terug. Even lekker snoepen. Ja, en dan gaan we nou over om deze prins in zijn waardigheden te tooien. En die waardigheden, daar beginnen we natuurlijk mee met de schitspoel. Want de prins is uitverkozen en dan is hij ook automatisch dan ook lid van een dreumel. Hij wordt zo dadelijk geridderd in de orde van de dreumel. En dat is het teken van de schitspoel. Dan is de prins natuurlijk ook het jaar dat hij de waardigheid moet uitstralen van de prins. En dan gaan we omreiken de ketting, de waardigheid van onze 31ste prins van het Drummelrijk. En als we dat zo'n prins zijn, die er goed in het vlees zit, dan kunnen we wel zeggen, dit straalt zijn waardigheid wel uit. We gaan over tot het tooien. En het tooien is in de veren van de wijsheid en de gastvrijheid, die je zeker het komende jaar aan al ons drummels en drummelinnetjes zal verlenen. En bij die versierselen, daar hoort natuurlijk een heel belangrijk versiersel. En dat is de scepter. En de scepter, dat geeft hem de macht, de heerser van het Drummelrijk. En het komende jaar zullen we met die scepter over het rijk gaan zwaaien. Prins Lambert, ik kan het erbij vertellen, als je de scepter kwijtraakt, dan stelde je nergens meer op. Dan blijft ook nergens meer. Haal dat klein noot goed in de gaten, want ze de letter erop. Dan gaan we over bij een andere hele belangrijke onthulling. En dat is natuurlijk, wie zien de adjudanten van onze prins Lambert I? Dat wil ik hem dan zelf laten zeggen. De eerste adjudant is Marius Jansen.
wonen in Horst Zwabbel Jansen, maar Marius Jansen kennen we allemaal als Marius Jansen van Jo de Mulder. Marius, komt tevoorschijn. Hier is hij. Dan gaan we over tot de tweede grote verrassing. En gaat er maar schoon bij zitten, want dat is gegarandeerd een hele grote verrassing. De tweede adjudant is hier door de Ster Gutters. Ons tiedospleitje, ons schilderijtje. Dus dat we geluisterd hebben naar het muzikaal intermezzo van de Hofkapel heet, en de keer achter mij heet dan de adjudant Ger zich veranderd. En hij heeft het rockkostuum al aan, geloof ik. Zodanig zal hij zich bezig voegen, maar ik zal dan toch willen verzoeken, Prins Lambert, hier staat een adjudant die nog geen adjudant is. En installeren van adjudant is dat de prins hem de muts opzet. Het Marius geen moeite mee om onderdanig te zien zitten tegen mij. De eerste adjudant is bekend. Adjudant Marius, die hem dus in tij en ontij, in slecht en God weer steeds ter zee zal staan. De prins is gerodderd, is geridderd. De prins is geridderd in de orde van de Dreumel met zijn schitspoel en nu heeft hij al langs zich in een schildknaap staan die hem zeker de rest van het jaar zal begeleiden. Dan zijn we, oh, kijk eens even, hey.
alsjeblieft een dirigent. Ger, ook ik verzoek ook te knielen, zodat de prins Lambert ook de muts kan installeren op uw hoofd. Adjudant Ger Geubels van Geubels Sef. Dan is de gewoonte de laatste jaren dat ook de prins een woordje wil zeggen tegen zijn eigen leven, Dreumels en Dreumelinnekes. En nou geef ik het woord aan onze eigen prins. Maar voor hij het woord kreeg, moet ik hem toch nog iets verzoeken. En dat is het uitroepen van de hoesorde. En daarna moet je die hoesorde op de allereerste plaats in zijn eigen prinses Caroline hangen. En daarna bij de adjudanten en de vorst. De hoesorde van prins Lambert I. Dat is de hoesorde van de Stierstraat natuurlijk. De prins hangt het bij de prinses. Marius, kom hier. Een welgemeende kus en dat mocht wel zien. Het klonk als een klok. Dan kreeg de adjudant de hoesorde van de Stierstraat. Marius, kom eens een beetje dichter bij de prins en Ger. Je kunt merken dat Ger Geubels al vaker en de proclamatie over heeft meegemaakt. Terecht Ger, de muts moet eerst afgezet worden. Ja? En de prins, Marius, kom op. Ja, kom op. De prins is natuurlijk onwennig, het zit zijn eerste handelingen, maar zo dadelijk kan hij dat. Zoals het hoort. Ger, Marius wilde geen achter Ger gaan staan en ook de muts afnemen, zodat de prins Lambert I hun de hoesorde van de Stierstraat kan omhangen. Goed. En ik dacht toch wel dat het heel belangrijk is om te vermelden dat deze hoesorde al de laatste jaren steeds ontworpen werden door Han Pietersen. Dan, prins Lambert. Dit is niet te popelen, want hij wil natuurlijk toch iets zeggen aan zijn eigen Dreumel en Dreumelinnekes. Lambert, heer en o is het woord. Leef Dreumels en Dreumelinnekes. Wees in blij dat het zo weer is. Ja, en ook wel een beetje grutje, ja. Vlees snijden, worst en muziek maken, dat hoeft er ons niet te leren. Maar prins zien van Zonskon Dreumelie, dat is wel wat anders. Maar ik heb er alle vertrouwen in, zeker met een Zonskon stel achter mij, dan moet dat lukken. Ik weet zeker, dat vergen, dat zullen we eens gauw even wassen. En we zullen er zeker het meest niet in laten steken. Allah, samen. Dan wordt het schoon weer van onze prins Lambert I. En mogelijk is het gehak in de aanbieding huurlijk. Leef Dreumels en Dreumelinnekes, we hebben onze 31ste prins en we zien er allemaal grats op. De prins is altijd actie overgegaan, ik verzoek hem nog één keer ter actie op te gaan en wel de vorst ook de hoesorde van de Stierstraat om te hangen. Gefeliciteerd prins Lambert I. En ik wilde al een buurtmars aankondigen, maar ik zie dat mijn begeleiders Jan Nabbe en Piet Keizers al verdwenen zien. Dus ik kan nou overgaan om de prins te verzoeken achter de bank te gaan zitten met prinses Caroline en adjudant Ger en Marius. Zodat de hofkapel kan inzetten, een buurtmars, want zo dadelijk, en dat is altijd de traditie,
Leef drumers en drummerlinnekes, want dat belooft wat. We hebben hier op de bühne, staan nou crème de la crème van de horstensprekers. Deken van Hout en opperdrummer van Zol. We zullen erom gaan toezien wie het eerste mag. Kruis of munt. Maar ik weet nou al, als die munt opgooit, dat een deken natuurlijk liefst het kruis heet. Daarom doe ik dat niet op die manier. In Hors hadden we vroeger een spelletje. En dan gingen we eens aftrampelen met elkaar. En aftrampelen, daar zijn spelregels voor. En die spelregels die staan in een mees in het ijs. Aftrappelen. Voor het spel begint, een beurte, de voet aangesloten voorin zetten. En die de laatste voet dwars op het tubje kan zetten, die heeft gewonnen en die mag kiezen het eerste. Dan zal ik het even voordoen, wat daar de bedoeling van is. We doen dat met hielen en halve voet. En het tubje is dan in dit geval natuurlijk de neus van de schoen. Dan laten we dan beginnen met degene die waarschijnlijk toch het kruis heeft. En dat kruis is dan voor onze deken. Deken, begin. Oh, even goed kinderen. Oh, oh. Ja! Dat is hier gebeurd. Helaas dek van Hout. Degene die het laatste gaatje kon dichten, en het was in dit geval burgemeester Van Zol, die heeft gewonnen als een opperdreumel en die mocht dan ook het eerste het woord hebben van deze avond. Burgemeester Van Zol, aan over het woord. Ik geef het woord aan een deken. Ja, de burgemeester, dat is een lollige vent. Ik kom wat dichterbij staan. Ja, het is hier, het is volle bak, hè. Ik ben er niet gewend, ik zou er haast zenuwachtig van worden. De Noodkerk, die trekt meer bezoekers dan de Lambertuskerk, geloof ik. U weet misschien nog, vorig jaar, toen heeft de opperdreumel, die heeft toen voorgesteld om een duo te gaan vormen. Weet u dat nog? Ik dacht het duo Wurm-Durm. Is het niet? Nu zult u niet allemaal het Brabants meester zijn. Of toch wel? Wurm-Durm. Waarom daarom? Wurm. Maar dat is niet doorgegaan, dat heeft u al begrepen, hè? Maar dat komt omdat we het niet eens werden over de rolverdeling. Wie is nou Wurm en wie is nou Durm? Ik dacht eigenlijk dat de burgemeester beter Wurm kon zijn als vertegenwoordiger van de gemeente. Dat zijn toch, dat is degene die de vragen oproept, hè. En ik ben de vertegenwoordiger van de kerk en die is er toch om de vragen op te lossen, niet?
een andere reden om het niet door te laten gaan. Ik ben ook helemaal niet bij Stem. Misschien volgend jaar dus. We zullen eens in overleg gaan. Ik ben overigens vanwege die Stem ook van de week nog bij de dokter geweest. Afgelopen dinsdag. En nee, de dokter zei dat ik mocht blijven doorwerken. Ja, nou lijkt het wel alsof ik een one-man show ga opvoeren, maar dat is toch niet de bedoeling. Ik kom eigenlijk om de prins te begroeten. Ik neem aan dat de burgemeester daar direct nog wel een schepje bovenop doet. Ik doe het dus maar wat kort. Ik heb er heel veel vertrouwen in dat het een goed carnaval wordt. Het is iemand waar muziek in zit en waar ook muziek uitkomt. En dan hebben wij, en ik zeker, daar alle vertrouwen in dat het goed wordt. Gesteund door 2 adjudanten, waarvan ik weet dat er 1 ook in de muziek zit. Dat kan dus niet stuk, denk ik. Bovendien denk ik dat we het goed kunnen vinden. Ik ben namelijk bepaald geen vegetariër. Maar ik ben wel bang dat we een vegetarisch carnaval krijgen. Want de zaak zal wel dichtgaan, denk ik niet. Ik wens u, Prins Lambert, heel veel succes. Gesteund door de prinses en de beide adjudanten. Een hele goede carnaval. En we zien elkaar denk ik nog wel. U had een briefje, deken, hè? Oké. Dreumels en dreumelinnekes, ik durf niet op de preekstoel te gaan staan. Maar na deze kerkelijke inzegening van de nieuwe prins wil ik ook graag een gelukwens uitspreken namens alle dreumels en dreumelinnekes. En als u mij nou vraagt waarom, daarom. Ik had een voorstel aan een deken willen doen. Hij heeft een hele mooie stem, dat weten alle doktoren hier in het zuiden. Om met hem samen een duet te zingen. Hij kan, als u eens een keer bij hem in de kerk komt, hij kan ontzettend mooi zingen. En ik kan dat niet zo goed, maar ik heb een lichte bariton. En ik zou samen met de deken best een heel aardig duet kunnen maken, maar... Ik heb het met Ger besproken een paar maanden geleden toen we nog 175 jaar harmonie aan het vieren waren. Maar ik heb toch tegen hem gezegd, je zult wel een baantje krijgen met de carnaval, laten we het maar niet doen. Maar dat duet, deken, dat was toch een heel bekend duet, het duet van de parelvissers. Dat kent u allemaal natuurlijk. Ik heb het opgeschreven wat ik aan tekst geleverd zou hebben. Ik zou gezongen hebben met een deken, als hij dat gewild zou hebben, want dat zou hij toch in Roermond hebben moeten vragen natuurlijk. Maar als monsieur Hanneman daar zit... Deken, dan moet dat kunnen. En dan zingen wij samen... Ik zal het nou niet zingen, misschien zing ik direct nog wel even, maar dan moet ik heb nog een beetje schrik. Ik zou dan zingen, deken, ik ben de burger, hij is de deken, hij voor de zielen en ik voor de leken. Zou gekund hebben, hè? Maar we doen dat toch maar niet. We doen dat toch maar niet, denk ik. Misschien volgend jaar.
En als u nou zegt, waarom volgend jaar en niet dit jaar, dan zeg ik, Durham. Het college van B&D, van burgemeester en deken, zouden hier ook geen lied kunnen zingen. We zouden ons nou kunnen verkleden als Superman en dan samen succes hebben in Horst. Maar we zijn hier om een prins te feliciteren. Een prins die ook slager is. Een slanke prins. Hebben jullie dat gezien, hoe slank dat die is? Volgens mij heeft hij het al heel lang geweten dat hij prins zou worden. En ook de prinses Caroline, waarvan ik weet dat zij de liefste oma van Horst heeft. En als ik Horst zeg, dan moet ik natuurlijk Griensveen zeggen, want in Griensveen moet je Griensveen zeggen. Maar oma van Mullenkom, daar hebben wethouder Dries en ik de bruggen mee geopend deze zomer. Dat was een prachtige film, Ger, is het niet? En ze zijn ook nog betaald, waar zit Toos ergens? En er was een hoop cultuur bij. Het is daar toch zo mooi in de zomer, mensen. Daar kunnen wij niet in denken. En dat heeft de prins ook geweten. De prins van de harmonie, die hier in de Merthal bij mij en bij het college vanavond de vraag heeft opgeroepen: moeten wij deze Merthal niet privatiseren? En ik heb met het college vanavond overlegd, wel buiten, zonder gebruik te maken van het reglement van orde. Maar wij zijn het erover eens geworden dat voor 11 vaten dit etablissement van de hand gaat. Elf vaten per man. Ja, meneer Peters gaat u eens even staan daar op de... Dat is nou onze nieuwe sik. Nou weet hij na vanavond precies hoe de raadsvergaderingen geleid worden. Ik ga, deken, mede namens jou de prins en prinses op mijn manier huldigen. Ik zal de prinses een kusje geven, dat doe ik mede namens jou. Ik zal ze 3 kusjes geven. En als het een kusje meer is, mag het dan zo mee. Dreumels en dreumelinekes, ik ga namens u onze prins en prinses huldigen. Ik hoop dat wij een prachtig carnaval zullen hebben. Crème de la crème van de Horstersprekers. Deken van Hout en burgemeester de Opperdreumel persoon. Je hebt, meneer Deken en meneer de burgemeester de Opperdreumel, je hebt ze zojuist gefeliciteerd, maar ook G komt niet met lege handen hier vandaan, want onze prins heeft zijn eigen hoesorde. En de hoesorde van de Steenstroot zal ik zo dadelijk met alle plezier aan jullie beiden willen omhangen. Maar ik heb toch een idee, burgemeester Van Sol, dat we in een 4 maart terecht zijn gekomen. Want toen dat voorstel kwam van ieder 11 vaten per man, toen dacht ik, hé, dat is toch een koehandel geweest vroeger hier. En ik zou dan aan onze deken willen zeggen, deken van Hout, jij deed het op uw eigen houtje. En je doet het goede hout gesneden. En laat het toch maar ophalen. En wat dat betreft verdelen jullie beiden zeer zeker namens alle dreumels en drummelinekes die hoesorde waar je straks op mocht zien. Prins Lambert en Caroline, prinses Caroline, de adjudante, komt naar voren even. En kom iets meer naar voren, want die fotograaf die stond hier te zwaaien dat het niet meer goed is.
prins doen. Prins Lambert de eerste, ik verzoek ook, zojuist is de deken begonnen met spreken en nou verzoek ik dan ook maar aan degene die gewonnen heeft met aftrampelen, het eerste dan ook, die hoesorde te geven zoals het huurt. De hoesorde van de Steenstraat. Datzelfde verzoek ik ook prins Lambert, ook aan onze deken van hout, te hangen. Oeh. Op het Rummelpassal, teken van hout, gefeliciteerd met de eerste hoesorde, bij de eerste hoesorders van deze nieuwe prins, de 31ste prins ook weer. En ik verzoek u zo dadelijk onder de klanken van de buurtmars naar beneden te gaan en onze ceremoniemeester zal dan op zijn welbekende manier ook naar onder brengen. En ik kijk even Piet Bekempen aan. Piet, zien we zover met onze jongens dat we zo dadelijk een buurtmars in gaan zetten. Want we gaan over naar het volgende onderdeel van ons programma. En het volgende deel van ons programma, dat is ons eigen drummelkoor die in Lief drummels en drummelinnekes. Natuurlijk zien wij van het drummelkoor ook ontzettend blij met zo'n prins, zo'n prinses en zo'n adjudante. En in het programma staat dat wij een serenade zullen brengen aan het prinselijk gezelschap. En wij hebben 134 liedjes gemaakt en laat er nog een één liedje bij zitten met de naam Prins Lambert. Hebben we net nog gauw een liedje gemaakt, 2 zelfs, en die gaan wij voor het prinselijk gezelschap zingen. Door zien ze dan met 3 man.
Wij willen nog 2 liedjes zingen. En wij vragen om lekker mee te doen. Pak elkaar, hak elkaar in de arm en jonkel lekker met ons mee met 2 liedjes. 1 speciaal eigenlijk voor de prinses en het andere voor de burgemeester. Zoek nou wat geluk, kwam ik al tegen. Die wordt nogal wat schoon en afgelegen. Ik hoor al gauw dat ze van ook, dat wil ik weten. En ja, toen zag ik ik ga mee mee.
zag toen nou niet getreurd. En zongen toen waren de en nou kwam we weer staan en we londen hem gaan. Van voren naar achter, naar links en naar rechts. In een komvolle zaal, in de schoen Amsterdam. Van voren naar achter, naar links en naar rechts. Ieder rood op een kop, alweer niet meer op. Van voren naar achter, naar links en naar rechts. En dan zie je heel de roodkant, dan leer ik op school. Van voren naar achter, naar links en naar rechts. En nou gaat we weer staan en we londen hem gaan. Van voren naar achter, naar links en naar rechts. In een bomvolle zaal, in de schoen Amsterdam. Van voren naar achter, naar links en naar rechts. Zit rood op een kop, al de weet niet meer op. Van voren naar achter, naar links en naar rechts. Stiert heel de roodkant, dan leer ik op school. Van voren naar achter, naar links en naar rechts. En dan stiert heel de roodkant, dan leer ik op school. Van voren naar achter, naar links en naar rechts. Prins Lambert, daar stond zo'n kerstbureau. Ik zou willen verzoeken even met de prinses en adjudanten naar voren te komen en tussen deze schoon kerst te gaan staan. Ik verzoek ook de buurmeester een erepilsje mij te laten drinken met deze weer grandioos optreden van ons eigen Dreumelkoor dat afkomstig is nog altijd van Den Dreumel. Leef Dreumels en Dreumelinnekes, mooi ik zo dadelijk. Een speciaal applaus. Op de allereerste plaats voor de energieke, swingende dirigent Stan Kruisberg. En met z'n allen zullen we een toast uitbrengen. En misschien dat dat nog wel eraf kan. Een zingende toast op onze eigen prins Lambert I. Dus Carolien, kom maar naar voren. Proost op onze prins Lambert I, gezongen door ons eigen Dreumelkoor. En het Dreumelkoor heeft op zijn eigen wijze de felicitatie uitgebracht. En gelukkig Piet, we hebben er nog 136 over. We hebben er nog één minder, dus we hebben nog 134 kandidaten. Hal ze in bewaring, want dat willen we graag weten volgend jaar. Dan verzoek ik, geniet even lekker van uw pilsje, want het is een pilsje op de gezondheid van de prins en van ons hele Dreumelriek. Het volgende zou ik zo dadelijk willen verzoeken aan ons hofkapel, die op dit moment onder leiding stiert van Herman Nelissen, om zo direct een buurtmars in te zetten. Want na dit optreden van het Dreumelkoor kregen we naar boven en wel niemand minder dan de Bretel Boys. Uw volle aandacht voor de Bretel Boys. Buurtmars alstublieft. En Dreumelkoor nogmaals bedankt.
doen spontaan. Goeiedag, hey, hoi, hallo. Zet de zorgen maar opzij, zing lach en ben eens blij. Zing lach en ben eens blij. Dames en heren, ontzettend tune natuurlijk in vanavond in zo'n gezellige zaal, zo'n gezellige zaal te mogen zien. Het is een marathon, maar het is echt een plezier, te mogen ze wel stellen. Natuurlijk ook ons geluk wensen uit naar René Prins. En we zijn er vol vertrouwen in dat het allemaal goed zal gaan als we dit vanavond die organisatie en alles hebben bekijken. Nogmaals, wat ons betreft jongens, het zit zo voor elkaar. Maar ik zie nog allemaal lekker op een stoel zitten en ik denk toch dat we een lichaamsbeweging moeten doen. Want je zit nog al zo lang. Ja, een beetje aerobic, dat zou niet wegzien. Ja, ja. En we hebben gelukkig in een België in ons midden. Die kan ons veel meer vertellen over aerobic. Jefke Fitnesske. Wel een goede avond, dames en heren. Ik ben de Jefke Fitnesske. Ik moet overal in de landen moet ik de aerobic gaan demonstreren. Ja. Aerobic, mijn dames en heren, is zeer goed voor onze gezondheid. Je ziet het, ik heb het zelf ook nog een beetje nodig. Maar ook daarom hebben we voor jullie een paar oefeningsjes meegebracht. Zo dadelijk begint het orkest en dan de dames die doen zo. Zo. En de heren die doen zo. Orkest, zet maar een zin. Aerobic dansen, wel dat kan iedere knuppel. Harde muziek, gezwaai en wat gehuppel. Voor alle dames zal ik het nu tonen. Doe mij maar na, op de cha-cha-cha. Dames! Pa, pa, ra, pa, hij klap maar. Pa, pa, ra, pa, hij klap maar. Pa, pa, ra, pa, hij klap maar. Pa, ra, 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 klap maar. Wel, dat was goed, u begint er al te leren. Nu terug hetzelfde, maar dan alleen de heren. Heren, kom op, gij laat u toch niet kisten. Doe mij maar na, op de cha-cha-cha. Heren! Pa, pa, ra, pa, hij klapt maar. Pa, pa, ra, pa, hij klapt maar. Pa, pa, ra, pa, hij klapt maar. Pa, ra, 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 klap maar. Het is curieus hoe vlug jij dat kunt leren. Kom, laat ik het nog een keer proberen. Dames en heren, jij doet het nu maar samen. De laatste keer, ja, op de cha-cha-cha. Gaat ie weer! Pa, pa, ra, pa, hij klapt maar. Pa, pa, ra, pa, hij klapt maar. Pa, pa, ra, pa, hij klapt maar. Pa, ra, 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 klap maar. Beste dames en heren, we zijn vanmiddag gebeld door de Ster-reclamedienst om een spotje te maken over een universele shampoo. This is the story, the beginning that was so. Vond in de la een flesje big shampoo. I wash my auto met een pink. I wash my auto totdat hij blink. I wash my auto voordat I go. Met water en flink wat shampoo. En daarna go I zelf in bad. I make my hair in glitter nat. So I can wash my hair so. Met dezelfde shampoo. Het is een big shampoo, shampoo. Oh la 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 la. Working for Bianchi Shampoo. En is er dan hier komt op luis, maar u heeft dan waarschijnlijk luis. En is die luis zo groot als zo? Oh shit, man shit, dan is het een flow. Dan go verrek de snel in bad, met de kip, canary, de hond en de kat. Zo make you alles okido. Met dezelfde shampoo. Het is een big shampoo, shampoo. Oh la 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 la. Working for Bianchi Shampoo.
Señoras y señoritas, continuamos nuestro programa con la canción de España. Filteros, biciclitos de papiero, problemos tramelantos, sí, sí, sí. Chomelero, romelero in de kasto. Ik vraag eens aan de vrouw en dan zit die. Kijk in de lijman, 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 lijn. Bovenste lijman, middelste lijman, onderste lijman, linkse lijman, rechtste lijman, kijk in de lijman, lijn. Veel quiero in het jaar is de fiesto. Kom in de canto carnavallo, si, si, si. Dan komen nog die mama lekker geleppos. Gratis meros en er ook nog non de pie. Kriegen we vlijman, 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 vlij. Kersen vlijman, kromen vlijman, pudding vlijman, riester vlijman, vruchten vlijman, kriegen we vlijman, vlij. December de España, Sinterklaasos. Zie de maan schijnt door de bomen, si, si, si. Die bambinos, die verrekkos van de schrikkos. Als het duister is, si, si, dan gooi je die. Kriegen we tijman, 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 tij. Grote tijman, kleine tijman, zachte tijman, harde tijman, taaie tijman, tijman, tij. Het Piero heet in Limburg formidablo. Wij drinken daar als water, si, si, si. Heet unos dos of tres, maar lelijk veel los. En stiekem ons dronk ik de vul van die. Stuk in de lijman, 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 lijn. Dat is die vrijman, stuk in de lijman, pak je de vrijman, of in de lijman, door in de lijman, la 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 lijman, la. Olij! Dames en heren, als je allemaal de 40 gepasseerd zien, dan beginnen de problemen. Ja, en de problemen, dames en heren, die beginnen meestal met de ogen. Luister maar. De ogen weer slecht. Soms dan stijgt de bril niet recht en dan zie ik het niet meer zitten. Dat ding is niet goed, niet goed. Kriesig het minder hoog. Toepetje ligt voor dik al kloor en dan hoor je het vast als het gaat bij je. Dat ding is niet goed, niet goed. Vertel eens een goeie mop. Huur niks, want de batterij is op. Altijd dat gesodemieter. Dat ding is niet goed, niet goed. Is ze een kunstgebit dat soms niet zo lekker zit en dan pak met siliconekit. Dat ding is niet goed, niet goed. Opleeft die dit vult niet met. Ja, dat merkt ze bij de vrouw in bed. Al die huursen die zeggen. Nou denk je niet goed, dat ding is nog goed. Ja goed.
Spanje is de baas. Zwarte Pietos, 2 personen. Grandos acos speculas, pepernote, pepernote, pepernote. Ay, Lola, la la España. Ay, Lola, la la la. Ay, Lola, la la España. Ay, Lola, la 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 la. Ay, Lola, ay, Lola, la España. Spectaculero. Di Bambino. Sinterklaas, Bambino van Bos. Grote poten met pepernoten. Unos dos en nog veel meros. Papa, mama, opa, oma, ouwe hoera. Bla bla bla, hoe kan dat raar? Ai la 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 sta. Bla bla bla, hoe kan dat raar? Ai la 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 sta. Ai lo la la, ai lo la la, ai lo la la. Autoreclame, Lambada, Asia. Auto Toyota, goedkoop maken auto, ja ja ja. Asia, Honda, Mazda, Datsun, Hyundai, ja ja. Suzuki, Alto, Daihatsu, mooi, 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 mooie auto, ja. Auto Toyota. Katalysator, milieuvriendelijk, tanken auto bij. Tanken loten vlei. Ruski, Bolshevik, Slanski, Trommelanski, de Lambada. Perestroika, Plov, Khrushchev, Gorbachev, Slov, de Lambada. Ieder witski en stik maar met die fietski totdat die plof, totdat die plof. Ieder mine mutski en 10 ponden grut.
en 10 per kaas. Mutski blijft de baan. Padam, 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 padam. Koosje net niet zie, slipski onder rokski bij Lambada. Koosje net niet zie, slipski onder rokski bij Lambada. Koosje net niet zie, smalle sleep in wotski, de Lambada, de Lambada. Koosje net niet zie, smalle sleep in wotski, de Lambada, de Lambada, Lambada. Mijn beste mensen, wanneer een jongen en een meisje echt heel veel van elkaar houden, dan gaan die in de toekomst misschien hokken. Ja, soms. Hokken. Maar de twee waar wij het nu over gaan hebben, die hebben nooit anders gedaan als hokken. De kip en een haan. Een kip en een haan, die vrijde spontaan. Maar het lijken moest zij, want een ei hoort erbij. De herinnering blij, met de haan aan haar zij. Ze heeft alles gegeven, maar er kwam geen ei. Niemand kende de pijn van haar stille verdriet. Ze drukte tot het einde, maar het ei kwam maar niet. Op een avond, tok tok, ze viel van haar stok. Op een avond, tok tok, ze viel van haar stok. Oh, het leed was zo groot, want de kip die was dood. De herinnering blijft, maar de haan is niet blij. Hij heeft alles gegeven voor een kip zonder ei. Niemand kende de pijn van zijn stille verdriet. Nu gaat hij het proberen, maar ook hem lukt het niet. Op een avond, kukeleku, zei de haan, nom de Dieu. Hoe versier ik een ei, zonder kip aan mijn zij. De herinnering blijft aan die kip zonder ei. Hij heeft alles gegeven, maar zijn tijd is voorbij. Niemand kende de pijn toen hij keek naar de grond. Want er lag op het einde alleen een hoop, alleen een krom ei. Krom, krom ei. Opzij, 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 weerom, weerom, weerom. Voor speks te zien nou op gedaan. We moeten het nou laten, al dat praten, al dat zingen en dat doorgaan. We kunnen niet langer, we kunnen niet langer blijven staan. En een andere keermachine. Dat is zeker nog een kleine. Dus wij maar praktiseren, wij deden goed ons best, maar kwamen niet weer een stoontje. Maar dit was alles geweest. En nou wij lam zo voor ons is staan, is het maar goed
dat wij met Piekeren naar Wier zijn gegaan. Deze prins is er uit het geslacht der reuzen. Op zijn uniform staat ook altijd Ubergreuze. Prins Lam, wij zijn blij dat gij het ziet geworden en wij met de sferen zullen deze klus wel eens kloren. Al lieken de adjudanten tegenover jou wel wat mager, het zien wel de adjudanten van de enige echte Horster, carnavalslager. En ook de adjudanten van prinses Caroline. Een klotbultje, met dat kun jij niet meer zien. Misschien af en toe nog wel horen, maar dat zal nou zeker niet lang meer duren. Het beroep van prins Lam, dat werd elk werken, is slachten en worsten en in de winkel werken. Zijn hobby is prinses Caroline, maar ook zijn trompet. Met allebei stiet hij op en gaat er ook weer mee naar bed. De trompet van de prins, die komt overal. In kroegen en in kerken, op het kerkhof en in de zaal. Voor de burgemeester het volkslied, voor de deken de last post, voor Kret Herrats een symfonie en voor de dreumel een proost. Door neven en de no doet de prins kruisjassen en hugen en stiert met uitgaan niet geer op de dreugen. Met kegelen groeit hij totdat hij wint, tot voor een paar weken bij de alde lint. Zijn tennissen, dat gaat al heel lekker. Hij wint nog niet van Schenk en ook nog niet van Becker. Maar zijn instelling is alt, wij zullen hem. En verlust Martin van Kube willen hem. Nou Dreumels, je hebt een beetje het idee van over prins. Hoe hij is als gewone, normale mens. Zorg voor vrouw en kinder. Zondags naar Wittenhorst. Door de week alt repetitie. Tussendoor nog aan de worst. En prins Lam, nog even wie ook nog wat moet. Het pak stiert ook prima. Het pak stiert ook goed. En ook de maillot, want daarvoor had een schrik. Kijk eens naar die bieren, die zijn toch niks te dik. En denk ervan, ook de vuurdeal is één. De mensen hoeven niet te vragen wat ze kunnen zien. Straks op de receptie met al die cadeautjes, vraagt er niemand. Slager, hebt u varkenspootjes? Prins Lam, namens Marius en mijzelf, namens Lea en Yvonne, namens Dreumels en Rood van Elf, geniet ervan, want het wordt schoon. Ook voor Bert en Joep en Caroline, o prinses, o allemaal wensen wij heel veel succes. En hoewel ik mij er eigenlijk niet meer mee moet bemoeien, vraag ik toch nog een keer aan de kapel, zonnegoeie. Proficiat. Dankjewel Ger voor die schoonbeurt. En ik zou ook willen verzoeken dan Ger met adjudanten, prinses en prins naar voren te komen.
war letztes Glas mit alten Freunden, die gehen allein nach Haus. In den Straßen, in den Gassen gehen langsam die Lichter aus. Ich sehe auf einmal den Mond gleich zweimal, das hat der Wein gemacht. Ich weiß, du wartest schon seit Stunden und liegst bestimmt noch wach. Doch ich sag ganz lieb, Herzelein, du musst nicht traurig sein. Ich weiß, du bist nicht gern allein. Und schuld war doch nur der Wein. Und du sagst sicher, Spatzelein, ich werd dir noch einmal verzeihen. Die Hauptsache ist, du kommst heim, so kann nur ein Engel sein. Da ist schon der Bahnhof und das alte Wirtshaus, ich geh noch einmal rein. Ich glaub, ich könnt noch ein Glas vertragen, geh, ich lass es sein. Alles bewegt sich, der Kirchturm dreht sich, das hat der Wein gemacht. Ich weiß, du wartest schon seit Stunden und liegst bestimmt noch wach. Doch ich sag ganz lieb, Herzelein, du musst nicht traurig sein. Ich weiß, du bist nicht gern allein. Und schuld war doch nur der Wein. Und du sagst sicher, Spatzelein, ich werd dir noch einmal verzeihen. Die Hauptsache ist, du kommst heim, so kann nur ein Engel sein. Und schau mal, Herzelein, ihr könnt irgendwo an irgendeinem Zipfel der Welt sein. Oder sogar in der kleinen Kneipe in unserer Straße. Ich werd immer wieder zu dir zurückkommen. Und weißt, was ich sagen will? Herzelein, du musst nicht traurig sein. Ich weiß, du bist nicht gern allein. Und schuld war doch nur der Wein. Und du sagst sicher, Spatzelein, ich werd dir noch einmal verzeihen. Die Hauptsache ist, du kommst heim, so kann nur ein Engel sein. Doch ich sag ganz lieb, Herzelein, du musst nicht traurig sein. Ich weiß, du bist nicht gern allein. Und schuld war doch nur der Wein. Und du sagst sicher, Spatzelein, ich werd dir noch einmal verzeihen.
Bas, wat meer. Iets meer bas.